Hey jongens, Yo. welkom weer bij een nieuwe Chill React. En nu wij reageren naar top 10 snelste achtbanen ter wereld. Yes! Als het over een achtbaan? Een van mijn favoriete dingen ooit. Hoe is die nou? De Express. Oeh, dat is de afzitten, ja. En dan 3, 2, 1, bam! Die is echt. Dat is echt leuk. Ja. Die is echt leuk. Nou, dan hebben we hier ook al hier We hebben van alles. achtbaan, dus scroll maar naar lekker naar beneden. Oké. Ik heb nummer 10, de Eliminator 305. 140 km per uur. Oké, we gaan naar boven. Ik naar boven. Ik ga Hans van rechts aan. Ja, dit is altijd het moment als ik iets praat met mensen. Ja, dat is echt sis van help. Ja, van Waarom help. zit ik hierin? Ja. Waarom zit ik hierin? Lightje, maar ik moet eigenlijk janken. En dan komt het moment. Oeh. Dat is een aardige steile drop. Oeh. Miauw. Daar ga je helemaal. Dus we gaan een beetje zo op die blauwe achtbaan van Walibi. Goliath. Ja, Of Goliath. zo. Miauw. Wie is die foto's die is bij Walibi X, die dan de Nike zien? Oh ja. Die ben echt zo erg. Ik vind hem echt op die Goliath likjes, ja. Maar ik is Ja. in de kop. Ik vind het normaal van op zich. Ja, ik zou je wel in eigenlijk. Ja, makkelijk. Geef me dan de volgende, Ja, door ik de ben er moes. Leviathan. Leviathan. Leviathan, 148 km per uur. Het zit in Canada. Ik haat bijvoorbeeld Speed of Sound wist ik. Ja, die is zakhard. Nee, die Speed of Sound, dan zit echt, die is naar achteren en dan zit ze bij jezelf van. Ja, dat is oké. Maar die weet nou los zit. Woep. En dat tikt bij jezelf. Dat weet je. En dan best kleren tik. Ik wil nog een keer. En daarvoor is het 2 uur lang ingereisd hier. Dit duurt wel heel lang, ik heel heeg. Topsnelheid van 48 uur bij de eerste drop. Oh. Altijd maar als ze omheen taak, dan denk ik als bij mezelf, help, waarom zit ik hierin? Waarom zit ik hier nou weer in? Dat is het Dan ergste denk ik moment. altijd van, waarom Ja. zit ik hierin? Waarom zit ik hier eigenlijk in? Dan En komt dit moment en dan denk ze, ik ken hem meer terug. Wat krut! Zoom in hichtevrees net zo leuk vinden. Deze is, nee. Nee, deze is wel heftig. Deze vind ik wel dat ik denk van, nou, ja, misschien na, maar die drop. Voor de Het rest is valt altijd het wel mooi. Een beetje dit. Oh nee, dan is hier weer naar Nog beneden een keer. zeker. Ja! Oh. Deze is wel leuk, hè? Millennium Millennium Force. Force. Je kunt een beetje in Star Wars. 150 km per uur. 50 km per uur. Maar zie hoe liets dat is. Hij liet vertrouwd. het net stabiel. Nee. Dit viel net Hij vertrouwd. machine. Dit liet het net stabiel. Oh. Oh, deze is nog erger. Nee. Ja, Deze viel net stabiel Nee. op van mijn zicht of in een andere manier. Maar misschien hoe erg die Ja, in de weg is. klopt. Deze achtbaan is echt net smooth. Of die meneer zit waarschijnlijk nou samen Ja, op die zijn camera. Ja. Steel Dragon 2000. Het wordt steeds gekker. 153 km per uur en hij zit in Japan. Hij is wel heel heeg. Oeh. Mooi park. Oh, wat fijn. Ik skip dit. Deze skip ik wel. Hij gaat ik zo Maar langzaam. shit. Wil jij En gewoon jij deze dat keer? Ja. schreeuwen gewoon uit de koptelefoon. Oh. Hij gaat wakker. Hij gaat 2 keer. Oh nee. Nee. Dit is te heftig voor mij. Sorry, maar. Als je mijn hart is, zo je wel in worry. Mijn hart is stevig. Ik was je 50, maar dat maakt niet zo uit. Oh, dat is ook toch een Een tunnel. tunnel. Oh. Oh, vet. Ring Racer. Ring Racer, 160 km per uur. Zit in Duitsland. Oh, hij dit gaat is chillen. een express. En dan is dat ning. En dan best achter die school. Dus Bam! dus koud. Dit gevoel is echt. Ja, maar Echt best als heel het heftig. wol was de wand, maar zulke dingen moest hij adem in houden en scrap zetten. Ja? Ja, dat is mijn tip. Maar ik ben expres even adem in houden en scrap zetten en dan ervoor gaan. Oké. Het is heel intens, het asje. Dat ding is echt. Kijk een adem. Nee, oh, dat is het station. Oh, Oh. oh, dat is wel grappig. Nou, dat is ook een klein zin. Dat is Tower trouwens of Terror. Nou. Superman the Escape the Ride. Oh, is dat net dat heen en weer? En dan is het echt puur alleen nog maar heen en weer. Oh ja, hier. Zeg maar. Nieuw. Nou, het bent wel eng wijs, want het zit op. Als je hem lekker doet, ja. Superman Ride. I did it. Kom hier, kom. Wacht. Wat zei We gaan erin. Wat zei hij eigenlijk? Oh, hij mat in de hoeren wacht hij. Oh nee. Maar dit vind ik niet echt een achtbaan of zo, want dan is het alleen maar heen en weer. Nee, ik vind het een beetje vaag. Ja, dan is het alleen maar heen en Maar weer. ik denk wel dat het heel eng is. Ja, en dan... Oh my god. Oh. Nieuw. Red Force. Red Force, een 180 review. km per Zit uur. in Spanje. Wow. Oh, dat is zanding. Zit dan Huh? Nieuw. Oh nee. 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 Oh. Nee.
Had ik salsje? Nee. Treien, top drill tractor, 190 km per uur in de USA. Net normaal. Oh, dit is echt best hetzelfde. Best wel Tje, je gaat ja. omheen. Ik vind achtbaan maar gewoon lol, hè. Ik kijk gewoon letterlijk lol in de kinderachtbaan van Walibi. Ja. Maar ik ga toch wel erg snel van de kinderachtbaan. Maar dit punt. Tje, en dan gist naar beneden. Tje, en dan maak ik zo'n draai, Oh machine. my god. Wel mooi is deze knit. Ja, om de kick. Tje, en dat is het. Land, Amerika. 206 Deze is echt weer zo'nzelfde. Ja, dit is weer zo'n hier en we al shit en dan is het omheen gewen naar beneden. Ja. Het is via magnetische velden, hè? Mm. En dan weer steeds maar een magneet weer steeds maar afshitten. Dus dan wist wij gewoon weer afshitten. En dan is het weer omheen. That's it. Ik vind dat echt gewoon niks om een achtbaan. Een achtbaan moet een beetje leuk wezen. Ik wil de hashtag zo'n achtbaan in de Efteling, dus Python. Hij gaat net zo snel, maar die gaat wel over de kap. Ja? Ja. Dit is toch niks leuks zo'n hashtag. Ja, het is wel een beetje saai. Ja, het is net saai, maar het is een beetje standaard. Beetje standaard. Dan gaan we naar de snelste. Nummer 1. Dat ik best wel niet. Dat was het 1240. Ben je Abu dit? Dhabi. Abu Dhabi. De meesten die hierin zitten, ben echt gewoon legend. Dat ben echt legends. Dat wist ik gewoon al zitten. En dan is weer omheen zeker. Shit, wat vertrouwt uit? Deze wel. Deze gaat heel smooth. Maar misschien Oh. deze is wat minder heftig, liep het krijg. Ja, ik ben net heel supersnel. Nee. Hij ligt het echt net 240 km per uur te gaan. Ja, die is ook nog wel altijd het sasje en hij ligt het stabiel. En, Het valt mooi. het valt echt mooi. Al die mensen Ja, remmen. clear. Deze is ook nog, ik wil deze de snelste, deze ligt het stabiel. Hij is net standaard. En dat is wel afshitten. Maar die stroom Ja, die maar ben ik wat, zie maar. Die stroom die ben wat. Ja, dat is kies Het liep het net supersnel, ja. Nee. Maar ik denk als er niet is, dan zal Dat het denk ik wel van help. Ja. Zit je riem, zit je riem. Zie maar deze is echt kut waar ik omheen, maar die gaat oorzaak naar beneden. Ja, Zie ja. jullie zoekt dan wel het worry. Ja, dit gaan wij wel Ja, dan. dit gaan wij dan. We gaan in nummer 1 van de Ja, meest ja. gevaarlijkste achtbaan te Ja, maar winnen. hij liep het stabiel. Dit weer de video. Hopelijk vond je Mac leuk. Ja. Kijk als wij. Hopelijk ben je net zo bang in achtbaan als iets. En dan shirtje in een nieuwe video. Ja, maar like, abonneer. Dat was Bost. Dan zie je in een nieuwe video. Hey. Ontje. Doei! Doei.